Goedemiddag, dames en heren, en welkom bij de vierde etappe van de CIMAC Ladies Tour. Je ziet het op de achtergrond, het bord Valkenburg en ook het lieder Valkenburg. Dat betekent dus dat we een mooie rit hebben. De koninginnenrit van deze CIMAC Ladies Tour. Met daarin vandaag hopelijk voor de dames geen banden plakken, maar wel veel beklimmingen. Zoals hier we ook zien, een shot. Een beeld vanaf de Kouberg. En hier zien we andere beelden van Limburg. Een mooie rit door het Zuid-Limburgse landschap hebben we vandaag op het programma staan. Rond de klok van 1 uur is het peloton gestart in Valkenburg op de Kouberg. Ze hebben een mooie lus gemaakt door het Zuid-Limburgse landschap. We zijn via Sibbe, Margraten naar Sleenaken gereden. Hebben daar een aantal hellingen gepakt. We hebben links beneden zien staan dat Demi Vollering niet meer gestart is in deze vierde rit. Zij had last van een fikse verkoudheid. Afgelopen dagen had ze daar al veel last van. En uiteindelijk is besloten om niet meer van start te gaan in deze rit. Het enige remedie heeft de ploeg gegeven in overleg met de ploegarts. En dat was rusten voorlopig. Ik zei het al, een mooie lus. Vervolgens is die lus teruggegaan naar het noorden. Via Voerendaal, Hulsberg. En het meest noordelijke punt wat we vandaag hebben gereden is Elslo. En zo duiken we weer naar onderen richting Valkenburg, waar straks een lokaal rondje wordt gereden. Een lokaal rondje dat door veel mensen wel heel erg bekend is. Dat is namelijk het rondje van het wereldkampioenschapparcours. En er zit natuurlijk ook het stukje in, het rondje wat we al regelmatig in de Amstel Gold Race hebben gereden. Met onder andere natuurlijk de Kouberg erin. Maar ook met beklimming van de Bemelerberg en de Geulemerberg. Dit zijn de beelden live uit de koers. En we zien een kopgroep rijden. Vlak voor het peloton. Het zit nog allemaal kort bij elkaar. En u ziet die kopgroep bestaande uit 5 rensters is eigenlijk net een beetje weggesprongen uit dat peloton. Veel activiteit in het peloton de afgelopen minuten. We zagen dan een kopgroepje van 4. En daarna sloot er bijvoorbeeld ook Annemiek van Vleuten aan in zo'n kopgroep. En Katarzyna Niewiadoma. En dan weten we natuurlijk dat de rit echt aan het beginnen is. En hier zien we ook de kopgroep rijden. En we zien dus dat dat weer een andere samenstelling is dan die we zojuist hebben gehad. 5 rensters. En een kleine voorsprong. Onder andere zien we daarin rijden met het nummer 25, Carlijn Swinkels. In het tenue van Jumbo-Visma. Carlijn Swinkels, een van de rensters die het parcours heel goed kent. Maar dat zullen de meesten wel kennen. Bijvoorbeeld Carlijn Swinkels is Brabantse. En ook dit gebied van haar is natuurlijk het trainingsgebied. In het wit zien we daar vooraan rijden Zoe Bäckstedt. En die draagt de witte trui als leidster. En ze gaat nu op kop van dit groepje rijden als leidster van het jongere klassement. En dat is de dochter van Magnus Bäckstedt. En tevens met haar 18 jaar de jongste deelnemster in deze CIMAC Ladies Tour. Een renster die pas dit jaar voor het eerst bij de grote dames meereed. Vorig jaar nog junior. Reed onder andere een uitstekende waterslee challenge voor junioren. En liet daar al zien dat ze heel goed is. Ze kan ook goed uit de voeten op de mountainbike. Ja, eigenlijk op deze leeftijd is dat met veel rensters die in meerdere disciplines uitblinken. Zoe Bäckstedt, de dochter van voormalig profielrenner Magnus Bäckstedt. Heeft ook nog een oudere zus. Die ook in de wielersport actief is. Maar Zoe is wat dat betreft op dit moment de meest talentvolle. Peloton van achteren. En er wordt bij Team Jumbo-Visma even nog wat drinken doorgegeven. Rianne Marcus zorgt dat de Mout Oudeman wat te drinken heeft. En vervolgens gaan de 2 Jumbo-rensters naar voren.
Waarbij Team Jumbo-Visma het moet doen met 1 renster minder. Nienke Veenhoven heeft gaandeweg vandaag de koers helaas verlaten. En dit is dan de kop van de wedstrijd, zoals we zeiden, met Schwinkels en Bakstedt. En hier zien we ook dat Misha Bredewold erbij zit van SD Works. Lorette Hensen en Elise Uyen. Dat is voorlopig de kop van de wedstrijd. En zo zien we, wordt er nog even gekeken om samen te werken. Maar dit soort wegen, Zuid-Limburgse wegen, smal, bochtig, zijn natuurlijk uitstekend om een voorsprong op te bouwen. Veel hellingen vandaag in het parcours. Gullemerberg, Bemelerberg. De rensters hebben ook al de Loorberg, Kruisberg, Trintelerberg, Vrakelberg, Slingerberg. Allemaal voor de wielen gehad. Nog meer, ja, eigenlijk alle bekende bergen in Limburg zitten in de route vandaag. En straks op het lokale rondje rondom Valkenburg zitten daarin nog de Kouberg, waar ook de finish is, en de Bemelerweg, die 3 keer beklommen moet worden. Reactie in het peloton. Een renster probeert de oversteek te maken, nu nog gaat. En meteen komt er reactie van achteruit. Algemeen klassement is tot Lotte Kopecky van SD Works de gele trui verdedigt vandaag. Terwijl we achterin nog even zien dat wat rek- en stretch oefeningen worden gedaan door deze renster van Lidl Trek. Ilaria Sanguinetti. En sluit weer gemakkelijk aan. Lotte Kopecky in het geel. Met achter haar op 7 seconden achterstand is het Lorena Wiebes. En Wiebes die zich vandaag ook wel eens in de strijd zou kunnen gooien om misschien dat geel te pakken. Afhankelijk natuurlijk hoe het met Lotte Kopecky gaat. Want dat is natuurlijk voorlopig de vooruitgeschoven pion bij SD Works. Op de 11e plaats in het algemeen klassement. We gaan er ongetwijfeld vandaag nog zien. Annemiek van Vleuten, de afscheidkoers van de renster die de laatste jaren het wielrennen, het mondiale wielrennen heeft gedomineerd. 34 seconden staat ze achter op Kopecky. Dat is de achterstand. Maar in zo'n heuvelachtige koninginnenrit als vandaag is dat natuurlijk een achterstand die mogelijk teniet gedaan wordt. Wat ook teniet gedaan gaat worden is de vlucht van onder andere Zoe Bakstedt. Peloton op het lint. En deze vlucht gaat dan helaas niet door. En zo is het peloton dadelijk weer een groot geheel. Nog even wat overlegd met elkaar. Ja, jammer dan. Maar zo is het wel leuk dat eigenlijk de jongste rijdster, die Bakstedt, zich laat zien. 18 jaar en 346 dagen oud bij het begin van deze CIMAC Ladies Tour. En daarmee is ze de jongste. Maar bij de jonge deelnemers hebben we bijvoorbeeld ook een Limburgse zitten. Scarlett Soeren is net wat ouder. 19 jaar en 275 dagen oud. En die was gisteren heel goed in de aanval. De renster uit Meersen van Team Parkhotel Valkenburg. De grote initiatiefnemer in een groepje van 3 rensters die helaas het einde niet haalden. Waardoor het uiteindelijk weer een massasprint werd. Dat was een prooi voor Charlotte Kool, die daarmee haar tweede zege pakte in deze CIMAC Ladies Tour. Voor Kool sowieso al heel succesvol deze Tour.
Zij won ook al de proloog in Ede. En gisteren dan een sprint waarop geen maat stond op haar met aankomst in Lelystad. Cole rijdt in het groene tenue. We zien een aanval van de renster van Lidl Trek. En dat is Brodie Chapman. Die voorin doortrekt. Australisch kampioen. Ziet dan... Nou, voorlopig niet. Tot er... Ja, nu ziet ze dat er wat beweging komt. En geeft met het armgebaar aan van overnemen. Voor de renster van Team DSM. Misschien wel Danique Hengeveld. Een van de weinige Nederlandse rensters bij Team DSM. Ploeg die voornamelijk zowel bij de vrouwen als ook de mannen internationaal gezelschap is. De rensters van Team DSM kennen deze omgeving ook ontzettend goed. Veel rensters verblijven tijdens het seizoen. Heel erg veel in Limburg. In Sittard heeft Team DSM een soort huis, een teamhuis. Een aantal teamhuizen. In de wijk Sanderbout is daar een soort pleintje. En daar liggen een 6-7-tal huizen aan vast. Waar een aantal appartementen in zitten. En waar ook een gemeenschappelijke ruimte is voor te koken, te wonen. Zich voor te bereiden, te trainen. Gezamenlijke trainingstochten rijden ze heel kort bij. Voor Team DSM het Tom Dumoulin Bikepark. Waar regelmatig dan getraind wordt op de tijdritfiets. Dat kan daar heel erg goed. En zo zullen die ongetwijfeld regelmatig renners en rensters van Team DSM in Zuid-Limburg zien trainen. Nog geen berichten uit de koers wie het is. Buiten het feit dat we weten dat het de Australische kampioen Chapman is. Veel draaien en keren. Dat is typisch het Zuid-Limburgse wielrennen. Sommige renners en rensters houden daarvan, vinden dat prachtig. Maar er zijn er ook velen die houden hier niet van. En het probleem achterin het peloton, even uit de pedalen. Henrietta Colborn is dat. Van de bescheiden GT Crush ploeg. Had even haar rechtervoet uit de pedaal. Kan zijn dat ze even heeft de bocht gemist. En het voetje. Hier gaan we dat moment zien. Linksachter. Ze heeft iets aan haar fiets hangen. Haar wiel zit los. Ai, dat is gevaarlijk. Haar wiel zit los. Achter zit een klem aan. En tegenwoordig met de schijfremmen moet je dat een aantal keren ronddraaien. Vroeger was dat een clip die je kon ombuigen en dan zat je wiel vast. Maar tegenwoordig met de schijfremmen moet je dat vastdraaien. Dat moet stevig vastgedraaid worden. Vandaar ook dat de mechaniciens tegenwoordig een soort schroefboor, accu-schroefboor bij zich hebben. En op het moment dat ze het wiel erin zetten, draaien ze het vast. Maar dat heeft niet goed vastgezeten. Gevaarlijke situatie daar voor Colborn. Dat moet zeker verholpen worden, want dat is onveilig. Want dan gaat dat achterwiel klapperen, dat is vervelend bij het schakelen. Maar vooral bij het remmen, want op het moment dat dadelijk zij flink achterremt, kan dat wiel vastslaan in die schijfrem. En ondertussen is de Australische kampioen ook weer terug. Achterin zien we wat rensters in die heuvelzone die nog steeds peloton vanaf moeten weer aansluiten. Zogenaamd aan het elastiek. En elastiek kan natuurlijk leuk zijn. Maar het houdt nooit lang stand. De groene trui van Cole nu op kop. Ja, mogelijk heeft Cole aspiraties voor het algemeen klassement. Dat zou het zijn. 2 ritten winnen, tijdrit winnen, proloog winnen, sprint.
En dan wordt even gekeken. Hoe uitgedund is dit groepje? Wie zit er nog allemaal bij? De achterstand van Cole in het algemeen klassement is trouwens ook niet zo groot. 15 seconden achterstand op Kopecky. Heeft er natuurlijk alles mee te maken dat ze ook de proloog heeft gewonnen. De sprint heeft gewonnen. Bonificatie gekregen. En ook de tijdrit in Leuven deed ze niet slecht. Die 7,5 kilometer. Dat betekent ook wat betreft de tijden dat het in principe nog allemaal op een zakdoek bij elkaar staat in deze vierde etappe. Die kan beslissend zijn, deze koninginnenrit. Maar morgen hebben we ook nog een mooie etappe met een aantal beklimmingen. Er staat er namelijk de rit die start in Arnhem. En daar over de Veluwe trekt, onder andere de Postbank. En vervolgens ook de aankomst in Arnhem. De Australische voelt zich goed van Lidl Trek. Lidl Trek sowieso al succesvol deze CIMAC Ladies Tour. Elisa Balsamo won een rit. Werd uitbundig gevierd. Balsamo had al bijna een jaar niet meer gewonnen. Voormalige wereldkampioen van het wereldkampioenschap in Vlaanderen, in Leuven. Toen zij eigenlijk de hele Nederlandse ploeg daar verschalkte. De Nederlandse ploeg absoluut het sterkste was. Maar uiteindelijk Balsamo het snelste. En daar de regenboogtrui ophaalde. En in deze afdaling moet de motor ook genoeg afstand houden. Vooral de bocht beneden. Seingever geeft het aan dat daar een wegversmalling aan zit te komen. We hadden het zojuist over de jongste deelnemster, Zoe Beckstedt. Nou, wie is dan de oudste? Dat is een makkelijke vraag. Annemiek van Vleuten. Uiteraard. De renster die afscheid neemt. Met haar 40 jaar is zij ruim met voorsprong de oudste. Want Romy Kasper, de Duitse, is met 35 jaar. Ja, Demi Vollering niet gestart. Zoals reeds eerder aangegeven. We zien het ook nog in beeld staan. Dat is ook een aderlating. Ze stond toen goed in het algemeen klassement op 7 seconden van haar ploeggenoot Kopecky. En daar is een valpartij geweest in die afdaling. Ai. Renster van Team Jumbo-Visma. Die was al gehavend. En we zien er ook van Lidl Trek iemand bij liggen. En dit is een flinke klap geweest. Christina Schweinberger kan weer haar weg vervolgen. Maar hier is het ernstig. Rianne Marcus lijkt het mij. Wat gebeurt daar? Het is voor in de groep gebeurd. Daar wordt uitgeweken en daar wordt gevallen. Ai. Heel hard op de schouder. Door die renster van Lidl Trek. Het is Femke Marcus. Niet Rianne, het is Femke. Nee, dat klopt niet. Femke Marcus is de andere Marcus. Laten wij het even op Rianne Marcus. Even controle. Hard op het hoofd gevallen. Kan ze verder? Hoofdpijn? Nee, gaat wel. Ik ben wel op mijn hoofd gevallen. Dit lijkt mij einde koers voor Rianne Marcus, die ook nog heel goed in het algemeen klassement stond. De nummer 2 van het algemeen klassement. Hier zien we nog een keer. Er wordt een bidon weggegooid omdat er etenszakjes worden aangegeven. En dan wil een renster naar de andere kant. Die pakt dat etenszakje niet goed. En neemt zo 2 rensters mee. De Oostenrijkse Schweinberger
grijpt mis. Met het gevolg Lucinda Brandt ook erbij. Medische dienst erbij. En zij is hard gevallen. Dus dit is einde koers. Dit kan bijna niet anders zijn. Of komt er nog... Nee, Brandt stapt in de auto. Lucinda Brandt die natuurlijk ook nog... hij heeft het ook aan. Ploegleider. Brandt die ook dadelijk natuurlijk nog ongetwijfeld het veldritseizoen op het programma heeft staan. Vindt hier voorlopig in de CIMAC Ladies Tour haar Waterloo door een onhandige actie van de Oostenrijkse Christina Schweinberger die daar dat etenszakje verkeerd aanpakt. En ondertussen voorin gaat het natuurlijk door. Die hebben enigszins kunnen profiteren van de chaos van de valpartij. Gaan we richting Geulen, door Beek, waar we over zijn gestoken. Met Charlotte Kool nog altijd in die groep. Met 3 andere rensters erbij. Is dit voorlopig de kopgroep die onder de A2 doorgaat. Kool die bezig is met de communicatie. Wil natuurlijk informatie hebben. Ze zien dat ze een gat hebben. Zullen ongetwijfeld via de ploegleiding doorkrijgen dat er even een reorganisatie in het peloton is. Oeh. Ai. Ja, de motor die even wacht om achter dat groepje plaats te nemen. Maar het lijkt alsof Kooi een probleem heeft. Ja, ook zij heeft een probleem. Het versnellingsapparaat functioneert niet meer. En dat is ook de reden waarom ze bijna tegen die motor aanreed. Het was natuurlijk een kijken naar achteren. Met hoofd omlaag, zoals ook nu, in een gevaarlijke situatie. Ze trapt ook een stuk kleiner dan de andere rijdsters. Maaike van der Duin zien we er ook bij zitten. En van SD Works denk ik dat dat aan de stijl te zien Barbara Gereschi is. Links-rechts combinatie. Combinatie van bochten waar Verstappen ook altijd in de rem zou moeten gaan. En dan zijn we nog even de 4e renster. Daar ook weer. Net om die jurymotor heen. Zijn op dit moment even niet de kilometers van de motorrijders. Niet dat zij er iets aan kunnen doen, maar de rensters rijden er vlak overheen. Daar zien we nog een geparkeerde auto staan. Ja, tuurlijk. Hier zien we dan. En het is inderdaad Barbara Gereschi. In laatste positie van SD Works. Natuurlijk een beetje mee als bewaakster van het geel. Van Lotte Kopecky. Gereschi hoeft dus niet mee te werken, de Italiaanse. En nummer 37. Kunnen we meteen controleren. Ja, Maaike van der Duin. Met de startlijst erbij. En dan zijn we alleen nog even aan het zoeken. Wie is die renster van de Australische ploeg? Jaiko. Jessica Allen is er in ieder geval niet. Want die is vandaag niet meer van start gegaan bij de Australische ploeg.
Het zou wel eens Letitia Paternoster kunnen zijn. We zullen het even afwachten. Nee, het is Ruby Roseman die daarbij zit. Over de klinkertjes. Door Elslo. Normaal komen we hier aan de linkerkant de Maasberg op. Maar nu gaan we hem af. Maasberg altijd regelmatig een van de eerste hellingen in de Amstel Gold Race. Dan omhoog. Kleine venijnige klim. Maar nu naar beneden met de beneden aan een scherpe bocht naar links. Maar dit soort hellingen kennen de rensters over het algemeen uit eerdere koersen. Onder andere die Amstel Gold Race. Langs het kasteel en dan gaan we door naar Geulen. Waar we de keuze hebben uit 3 hellingen. De Slingerberg, de Snedersberg en de Moorvelderberg. En hier zien we de kop van de wedstrijd. Ik zie 5 namen. Ik zie 4 rensters. U mag er eentje wegstrepen. De samenstelling van de kopgroep: Cole, Roseman, Van der Duin en Guerreschi. De Italiaanse Barbara Guerreschi. Maaike van der Duin. Cole met een verfromfried rugnummer. Niet dat ze gevallen is, maar dat doen de redsters extra. Op het moment dat ze het opspelden, wordt dat helemaal samengepropt. Wordt er eigenlijk een soort papiertje, alsof je het wilt weggooien in de prullenbak. Daar komen er allemaal vouwen in te zitten. En als je het dan opspelt op je trui, dan heb je geen last van dat de uitstekende punt of dat niet lekker zit. U ziet dat bij heel veel rensters. Het heeft ook vaak te maken met de kwaliteit van de rugnummers. Van welk papier die zijn gemaakt. En hier zien we Mout Oudeman in de achtervolging met Carlijn Swinkels. We hebben even niks meer gehoord van zojuist hardgevallen Rianne Marcus. En dit groepje is nog steeds in de achtervolging van het peloton wat ervoor zit. Dit zijn allemaal rensters die onder andere slachtoffer waren van die valpartij. Of daar in ieder geval achter gezeten hebben. Misschien hebben die 2 Jumbo-Visma-rensters gewacht op Marcus. Uiteindelijk zien we daar geen Rianne Marcus bij. Die gaat ongetwijfeld, als ze nog het rijden is, een flinke keldering in het algemeen klassement maken. Er wordt nog steeds aangesloten door verschillende rensters. Onder andere Valérie Demey komt erbij van achteren. Renster van Liv Racing, ploeggenoot van Sabrina Stultjens. En ook de Oostenrijkse kampioen Carina Schrempf hier in laatste positie van Phoenix de Koning. Belgische ploeg. Gelinieerd aan de mannenploeg van de Koning Quickstep. En hier zien we Rianne Marcus in de ploegleidersauto zitten. Zij is uit koers. Hard gevallen. En hier een nieuwe valpartij. Wederom. Ai. Wordt veel gevallen vandaag. Ook dit pijnlijk. Ja, de toeschouwer die even met die fiets staat. Babette van der Wolf, de Nederlandse. Hard op de rug gevallen. Medische dienst erbij. Dat zijn geen al te goede beelden. En zij is gevallen in Elslo op het kruispunt. We gaan terug naar voren de koers. Terwijl er letterlijk en figuurlijk een aantal slachtoffers vallen in deze koninginnenrit. Zien we dat nog steeds het groepje met onder andere Maaike van der Duin hier rijden. Van der Duin die toch al goed en bezig is aan een goed seizoen. Boekte al verschillende ereplaatsen. Onder andere derde in Gent-Wevelgem dit jaar. Ronde van Drenthe reed ze ook ontzettend goed. Pakte ze ook een derde plaats. En Van der Duin reed ook een uitstekende Tour de France voor vrouwen. En zagen we haar regelmatig voorin. De beklimming van de Slingerberg. In de jaren 80 heel vaak het decor van het Nederlands kampioenschap.
veelvuldige kampioenen van de toenmalige Tirelli-ploeg bij de mannen. Johan van der Velde, Henk Lubberding, Jan Raas. Ze werden allemaal op dit parcours Nederlands kampioen. Maar dat zijn ver vervlogen tijden. Wat de jeugdige wielerliefhebbers misschien alleen van internet kennen. En de ouderen misschien ongetwijfeld hier en daar nog een foto van in het plakboek hebben staan. Wat hoog en droog op zolder ligt. Ook het peloton is bezig met de beklimming van de Slingerberg. Dat betekent dus dat het verschil niet al te groot is tussen het peloton en de kopgroep. Van Vleuten zelf. Van Vleuten nog niet in de aanval. Maar wel in ieder geval, zij zorgt er zelf voor dat de voorsprong van die kopgroep er niet wordt gedaan van Vleuten. Met een Nahuel Kopecky. Hier zien we nog een keertje van boven. Annemiek van Vleuten kondigde het al aan. Op de eerste dag van de proloog. Ze zei, ik ben hier in mijn afscheidskoers er niet alleen bij om mee te rijden. Ik wil koers maken en die koers ga ik maken in het weekend. De zaterdag in Zuid-Limburg en in mindere mate de zondag. Dat zijn voor mij geschikte ritten om te zorgen dat er hier aan de boom geschud wordt. En uiteraard de rensters van de beste ploeg ter wereld, SD Works. Limburgse ploeg, beste ploeg moet ik zeggen. Doen daarin mee. De ploeg die uiteindelijk ontstaan is uit de formatie van Boels Dollemans. 2 Limburgse sponsoren. En terwijl de sponsor SD Works niet meer Limburgs is, ligt de licentie van deze ploeg wel nog altijd stevig verankerd in De Kluis in Maastricht bij manager Erwin Jansen. Hij is de ploegeigenaar, wielerliefhebber en ook sponsor regelmatig van de ploeg. Onder andere met zijn bedrijf Dolmans, gevestigd in Geulen. Of Bunde. De grens van Geulen en Bunde. Afdaling van de Snijdersberg. Waar beneden daar een flinke bocht zit. Hier is die bocht, gevaarlijke bocht. Halen ze het allemaal? Ja, gelukkig, dat is die gevaarlijke bocht. Naar links. Kijken of iedereen erdoor is. Even monsteren, wat zit er allemaal bij? En dan rijden de rensters rechtdoor de Moorvelderberg omhoog. Een steile klim in Geulen. Als er hier wordt doorgetrokken kun je het verschil maken van achteruit. Is dat toch al een behoorlijk gat hoor. En voorlopig de kop van de wedstrijd. Een 10-tal rensters aan de leiding deze koninginnenrit. Waarbij het opvallend is dat deze beklimmingen niet meedoen voor het bergklassement. De bolletjestrui. En we zien wel wie er allemaal goed zijn. Van Vleuten, Kopecky, Nivea Doma. Ja, mooi toch hè, dit zijn ook de rensters die we in de Tour hebben gezien. Terwijl er hier in die bocht ook weer een valpartij is geweest. Vandaar dat het daar stil staat. We gaven het al aan, gevaarlijke bocht. Ai, daar is een renster over de vangrail heen gegaan. Kool, die er ook stopt. Is dat, ja, Charlotte Kool. Ook zij, slachtoffer daar. En hier zien we dat Alice Towers een nieuwe fiets krijgt. En zij is daar over de vangrail gegaan. In die scherpe bocht in de afdaling van de Snijdersberg. En Charlotte Kool zagen we daarbij staan. Ai, ai, ai. Jammer. Was goed in vorm.
We zagen haar zojuist nog vooraan rijden. Veel slachtoffers vandaag. Van valpartijen. Maar ook dat is natuurlijk wielrennen. Recht op je fiets blijven zitten. Een aanval van Vleuten. Nieuwia Doma gaat mee in haar wiel. En ondertussen bereikt ons ook het bericht dat een van de Limburgse rensters er niet meer bij is. Scarlett Soeren heeft ook de wedstrijd verlaten. Gisteren nog zo mooi meegereden in de etappe. En dan eigenlijk op haar trainingsgebied moet ze helaas de strijd staken. Je hoeft niet meer te zoeken of te applaudisseren langs de kant van de weg voor de renster uit Meersen, Scarlett Soeren. Een van de jonge rensters die we hier in dit peloton hebben, maar haar tijd komt nog. Bezig aan haar eerste seizoen bij de ploeg van Park Hotel Valkenburg. Heeft een aantal mooie koersen gereden. Moet nog veel leren. En alleen dit soort koersen wordt ze alleen maar sterker en beter. Richting het vliegveld gaan we zo meteen. Maastricht-Aachen Airport aan de linkerzijde. Dat betekent dus voor de helikopter even opletten. Ja, dat ligt daar aan die kant. En u ziet, de helikopterpiloot blijft behendig daar weg bij de landingsbaan. Maar voorin wordt er doorgereden. Georgie Pfeiffer in het wiel. Nu bij... We gaan vooruit, Nieuwia Doma. Overnemen, Pfeiffer. Ja, dat is handig hè. Even omkijken. Op het moment dat je weet dat je moet overnemen met dat handgebaar naar achteren kijken. En nu al meteen vragen aan de communicatie en de ploegleider. Wat moet ik doen? Moet ik doorrijden? En ik denk dat die ploegleider zal zeggen ja, doorrijden. Want we zijn Charlotte Kool, die hoog in het algemeen klassement stond, kwijt. Dus gaan we de kaart van Pfeiffer uitspelen. Dit zou wel eens een aardige vlucht kunnen worden. Nu gaan we kijken of dat, als de camera erachter kan zitten, of dat ook inderdaad de renster van Canyon Fram, of dat Nieuwia Doma is. En inderdaad, de bevestiging via het rugnummer dat het inderdaad Katarzyna Nieuwia Doma is. Stond op het podium in de Tour. Terwijl er aan wordt gegeven dat Lorena Wiebes hier rijdt. Dat nemen we heel even met een korreltje zout. Natuurlijk ook niet makkelijk voor de juryleden om hier erbij te komen. Zij geven die nummers door. Nummer 81 zien we heel duidelijk. En dat is inderdaad, zoals we reeds eerder zeiden, Georgie Pfeiffer. Andersom, moet ik zeggen. Pfeiffer Georgie. Bidon aangenomen. Nog eentje. Ah, mooi hè. Goed gedaan van die jongens van die verzorgers van... Dit mag dan weer net niet. Die bidon weggooien. Maar ja, 3 bidons. 2 bidonhouders op je fiets. Ja, ze zou het achterin kunnen doen. Terwijl sommige rensters wel eens vaak met een snelpak rijden. Waardoor ze achterin niks kunnen steken. We zien dat bijvoorbeeld bij Lorena Wiebes. Die heeft een snelpak aan. Dat vindt zij prettiger. En daar zitten achterin geen zakken. De leiderstrui van Lotte Kopecky. Daar zitten wel zakken. Nou, zij hoopt morgen in ieder geval die leiderstrui definitief in haar zak te kunnen steken. Maar daar zal ze voor moeten koersen vandaag. Zegt u nou? Oh nee. We rijden om het vliegveld heen. En nu is het natuurlijk het ideale moment om even te kijken hoe het allemaal zit. Kopecky, Wiebes in ieder geval erbij van SD Works. We zien daar een renster van Lidl Trek rijden. Achteraan in laatste positie zien we daar Ruby Roseman, die ook vandaag sterk rijdt, erbij zitten. En voorin zien we nog 2 andere rensters. Bijna de complete ploeg van SD Works zit mee.
Het zullen ongetwijfeld Bredewold zijn. En natuurlijk die Italiaanse Barbara Curaci. En zo zou dit wel een uitstekende groep kunnen zijn. Zien we ook Van Vleuten. We zien in ieder geval iemand van Movistar daar rijden. In het midden van die groep. En Brody Chapman zou er ook nog bij kunnen zitten. Of hopen daar bevestiging te krijgen van die complete groep. Ik heb ook nog een beetje hoop gezet tot daar van Lidl Trek Shirin van Anrooy bij zit. Oeh, gevaarlijk uitstekend paadje daar. Ik weet niet hoe het met u zit, maar mijn hart blijft af en toe dan stilstaan. We steken over de weg van Ulestraten en gaan dan de smalle weggetjes opzoeken richting Waterval. En het is inderdaad van Lidl Trek Shirin van Anrooy die er ook bij zit. We hadden haar al iets eerder verwacht, maar dit is meer het terrein voor haar. Reed een uitstekende Tour de l'Avenir. Maar dit is ook een aardig stel hoor, met z'n tweetjes bij elkaar. Niewiadoma en Georgie. Georgie rijdt in de trui van Engels kampioen. En Niewiadoma, de Poolse kopvrouw van Canyon SRAM. Ploeggenoten van Paulina Rooijakkers. Rooijakkers vandaag hier niet actief in deze wedstrijd. Niewiadoma, de nummer 3 van het algemeen klassement van de laatste Tour de France voor vrouwen. We draaien de grote weg op. Zo gaan we op weg richting Valkenburg. Ja, ze wil drinken hebben. Maar die verzorger heeft niets. Dat is een beetje vreemd. Ja, nu heeft ze dan toch een bidon te pakken. Tuurlijk, bij deze temperaturen moet er veel gedronken worden. Het verschil voorlopig nog niet in seconden. Maar het zal het zijn. Half minuutje. In ieder geval zit er nog niets achter. Geen neutrale auto. Dat betekent dus dat het verschil nog niet groot genoeg is. Er komen wel wat motoren door. Het probleem is dat het peloton uit elkaar gevallen is. En al die ploegleiderauto zitten daarachter. Die losse groepjes. En die kunnen daar niet langskomen op de smalle Limburgse wegen. Weg betekent in dit geval als wielrenster, weg is weg. En hier gaat het wat rustiger. En het lijkt erop dat die vlucht van die twee wel eens even stand zou kunnen houden. Van Vleuten in derde positie. En zij ziet voor zich het grootste gedeelte van de ploeg van SD Works. Kopecky iets verder naar achter in het geel. En dat pelotonnetje is weer gegroeid. Er zijn van achter rensters bijgekomen. Het pelotonnetje wordt ondertussen weer een peloton.
Alhoewel het slagveld daarachter toch behoorlijk is. En hier het verschil, 31 seconden op dit moment. 5 voor Georgie. Op kop. Nooit te beroerd om hard te werken. Onder andere dit jaar al winnaar van de klassieker Brugge de Pannen. Ook in Nederland succesvol. Dwars door de Westhoek, een wat kleinere koers gewonnen. Ja, en zij, de nummer 3 van de laatste Tour de France voor vrouwen, heeft nog maar weinig introductie nodig. Nieuwe Dome ook. Altijd goed rijdend in de Amstel Gold Race. Onder andere winnaar in 2019 van deze Limburgse klassieker. En Nieuwe Dome is een renster die goed is in het klassieke werk. Altijd goed rijdt, maar ook in het ronde werk. Echt een hele goede allround wielrenster. Opgeleid in Nederland, Nieuwe Doma, via de opleidingsploeg van Rabobank. Toen doorgestroomd naar de Rabobank vrouwenploeg. En daar een seizoen of, zal het zijn, 3-4 gereden in Nederlandse dienst. En uiteindelijk besloten om de Nederlandse ploeg weg te gaan, omdat ze vond dat ze daar te weinig voor eigen kans kon rijden. En uiteindelijk nu toch al een aantal jaren bij Canyon SRAM, de Duitse ploeg, onderdak gevonden. In laatste positie, Ellie Wollaston. In het wit. Kampioen van Nieuw-Zeeland. Zo zien we toch wel veel kampioenstruien in deze Simac Ladies Tour. Zelfs de regenboogtrui rijdt hier rond. Alleen die wordt vandaag niet gedragen, want Lotte Kopecky rijdt in het geel. Het is ook de eerste koers, de Simac Ladies Tour van Lotte Kopecky, nadat ze in Schotland wereldkampioen werd. Weliswaar in België een paar kermiskoersen gereden om natuurlijk haar trui daar te laten zien. En tegenwoordig kunnen de rensters ook al behoorlijk startgeld vragen, zeker in België, als je zo'n wereldkampioenstrui hebt. Altijd meegenomen. Maar de salarissen van de rensters zijn tegenwoordig toch al van een aardig niveau. Nog niet op het niveau van de mannen. Het is niet meer zoals een aantal jaren voor broek en een trui rondrijden. In de afdaling naar Valkenburg. Dus een vrij goed lopende afdaling die we hier hebben. Twee gevaarlijke bochten in, dadelijk in links en rechts. Maar bij de eerste bocht is er genoeg uitlopen, genoeg zicht. Je ziet die bocht aankomen. Enigste nadeel in die bocht is dat er regelmatig gravel ligt vanwege de boeren die daar het land bewerken. En we zien dat er nog rensters van achter aansluiten. Dit is die bocht wat ik bedoelde. Tegenwoordig is die weg goed geasfalteerd. De laatste keer dat ik er kwam was het niet. Dus dat mag geen enkel probleem zijn. Het zijn die twee bochten met voldoende uitloop. Sterker nog, het zijn hartstikke goed lopende bochten. Je zou er zo een TT van Assen kunnen organiseren. Zo prachtig ziet het asfalt eruit. En SD-Works moet aan het werk.
Maar dat betekent dus dat de SD Works toch al behoorlijk veel kruid aan het verschieten is. Richting de echte finale, richting het stukje dat we op die lussen komen van de Amstel Gold Race. Met onder andere de beklimmingen van de Kouwenberg en de Bemelerberg. Van Vleuten krijgt nog wat eten aangereikt. Althans, de vraagt over... Oei. Van Vleuten hier over die vluchtheuvel heen. In laatste positie. Hier zien we nog een keer dat moment. Ja, welke kant van de vluchtheuvel kies je? Dat was buitenom niet de meest handig, omdat die bocht dan naar rechts gaat. Maar ze is behendig, hè, Van Vleuten. Alhoewel, we ook nog beelden kunnen herinneren op de Olympische Spelen. Dat ze daar een flinke smak maakte in leidende positie. Rio de Janeiro. Laten we dat maar snel vergeten. Dat waren geen al te mooie beelden. Uiteindelijk voor Nederland was het toch goud voor Anna van der Breggen. Maar Van Vleuten in leidende positie. Hard onderuit. Het verschil, wat een halve minuut was, zal nu niet veel meer zijn. 16 seconden wordt er aangegeven. 2 goede kopbeurten van SD Works en de eerste beklimming van de Kouwberg zal dan waarschijnlijk het einde van deze 2 leiders gaan betekenen. De Kouwberg die we 2 keer moeten beklimmen. 131 kilometer vandaag met vele hellingen, vele beklimmingen. Een zware dag voor het peloton. Prachtig zicht van Valkenburg. En ook vandaag profileert Valkenburg zich weer als echte wielerstad. Op weg naar de beklimming van de Kouwberg. Een berg die door sommige renners en rensters erg geliefd is. Een aantal anderen, heb ik ook al vaker gehoord, keren even om of gaan vooraan aan de linkerkant via de andere berg omhoog. Richting Sibbe, via de Sibbergrubbe. Of natuurlijk de Dalemerberg. Die is iets langer, loopt iets makkelijker omhoog. Maar uiteindelijk boven kom je haast bij hetzelfde punt uit. Nieuw-Jadoma kijkt achter zich. Hoe groot is het verschil? Kunnen we nog iets? Moeten we wachten? Blijven we doorgeven? En we zien dat ondertussen het werk van SD Works ook een eigen slachtoffer is. Ook zien we er iemand van SD Works afgaan. De Italiaanse Garisha moet er vanaf. En ook hier zien we dat het Maaike van der Duin moet lossen. Janne Korevaar moet lossen uit het peloton. En achterin hebben nog meer rensters het zwaar. Milène de Zoete. Daar begint ook hier in laatste positie de etappe Hertol te eisen. En deze 2 gaan nog goed omhoog. Wordt klein geschakeld en het blijft goed lopen. Zoe Beckstedt probeert nog buitenom rechts in het wit dat sprongetje te maken. En zij probeert natuurlijk die witte trui als beste jongere vandaag te verdedigen. En als dat lukt, heeft ze ook goede kans om dat morgen te doen. Beeld vertekent iets. Het zal nog altijd een seconde of 10 zijn, 15 verschillen hier bergop. En boven op de Kouwberg zijn echt punten te verdienen. De finish straks is niet door
naar Sibbe en Vilt, waar normaal vaak de Amstel Gold Race finish is. Maar ze gaan dadelijk van hier vanuit het kijkersperspectief rechts in. Voor de rensters is het dadelijk links in. En dan draaien ze het vakantiepark op. En daar, na 50 meter, is dan de finish. Kijk, hier zien we dat. Hier zijn de hekken. Peloton op 100 meter achterstand. Pfeiffer Georgie zoekt hercommunicatie. En Katarzyna Niewiadoma ook bezig. Niewiadoma doet dat netjes, hè? Met een zakdoekje het zweet wegvegen. Of was dat de bidon? Ik denk dat het de bidon was wat we even zeiden. Pfeiffer Georgie is constant met haar truitje bezig. Achtervolgende groep met Lorena Wiebes er nog steeds in. Lorena Wiebes die ook steeds makkelijker en beter bergop gaat rijden. Gehaald als sprinter. Maar ondertussen weten we dat ze veel en veel meer kan. Bewees dat ook vorig jaar, want ze is de winnares van de editie van vorig jaar. Lorena Wiebes van deze CIMAC Ladies Tour. Reed toen nog een uitstekende tijdrit. Rondom Waterslei, Sittard. Van Vleuten, Annemiek, won deze CIMAC Ladies Tour ook al 2 keer. Chantal Blaak in het verleden ook 2-voudig winnares. En voorts hebben we nog een aantal rensters die deze koers, althans wat in het peloton meerijdt, 1 keer won. Elle van Dijk is er niet bij, volgend jaar wel. Pas een zoontje gekregen. Marianne Vos is er ook niet bij in deze editie. Was ook het volgend jaar. Marianne Vos onlangs geopereerd. Aan een beklemmende liesslagader. Een veelvuldig voorkomende blessure bij wielrenners, waardoor je steeds tinteling in 1 been kreeg. Nou, de rensters gingen er goed omheen. Motard moest er links buiten, want die zag natuurlijk in zijn spiegels van achteruit de renster erbij komen. Milène de Zoete, die op de Kouwberg eraf moet, heeft dat goed gedaan. Sluit nu weer aan. Hier een laatste positie. Even wat drinken, even op adem komen. Ja, en die 2 rijden nog steeds op kop. De verwachting, althans van mij, misschien niet van u, was dat ze op de Kouwberg zouden ingelopen worden. Maar dat is dus niet gebeurd. Ze hebben dus goed op reserve gereden. Om op die Kouwberg nog voldoende over te hebben om daar niet ingelopen te worden. En nu is het weer volle bak met z'n 2 rijden. Achterin kans dat het misschien even stilvalt. Want ook het pelotonnetje had waarschijnlijk gedacht om deze 2 rensters, 2 leidsters, op de Kouwberg te pakken. De afdaling naar beneden. Even langs het voormalige huis. Het kasteel van John Nelissen. Dat tegenwoordig helemaal gerenoveerd wordt. En een soort gezondheidscentrum wordt. Althans, het zag ik op de borden staan. Volgens mij wordt het een luxueus bejaardenhuis. Dat zou John toch ook chic hebben gevonden. Ik hoop dat ze wel de geur van de sigaren eruit krijgen. Prima aangesneden die bocht. Ze weten dat er wat ruimte is. Die auto staat daar een beetje... Ja, een beetje onhandig. Als je met de bocht te wijd neemt. Je kunt niet alles afzetten. Hè. En daar zijn we om het kasteel van Nelissen heen. Waar een volledig verzorgingstehuis, bejaardenhuis
seniorenhuis. Wordt gebouwd. Langs de Henny Kuiper-allee aan de linkerkant. Dat is geen officieel weggetje. Maar ooit reed Kuiper daar een Amstel Gold Race, pakte die tussen twee bloembakken door, ging die over dat smalle stoepje. En ging die een Amstel Gold Race in de aanval. Door iedereen te zien op de televisie, Kuiper kende dat daar. Naderhand volgden meerdere renners die steeds dat afsteekje pakten. En uiteindelijk werd er door bewoners daar een bordje bij geplaatst, de Henny Kuiper-allee. Zo heeft wel Mathieu van der Poel trouwens een officieel straatnaambordje. Iets verderop, waar hij in de aanval ging, een Amstel Gold Race. En bovenop het park, de Kouberg, daar hebben heel veel wielrenners een eigen naambordje, een eigen straat. Leuk als je daar vertoeft als wielerliefhebber. Om dan te zeggen, mijn huisje staat bijvoorbeeld in de Anne van der Breggenstraat. Of in de Joop Zoetemelklaan. Eén voorwaarde om daar een naambordje te krijgen is dat je natuurlijk Amstel Gold Race goed gereden moet hebben of gewonnen moet hebben. En vervolgens moet je het zelf daar onthullen bovenop het park. En Nieuwia Doma, ja, die zou ook in aanmerking kunnen komen voor daarboven een straatnaambordje op het park. Op de Kouberg. Ja, want die heeft immers al de Amstel Gold Race gewonnen. Als ze vandaag ook nog zou winnen. Maar daarvoor moet ze nog een heel eind. 33,2 kilometer. Met een peloton op vinken touw. Rijden we de berg op in Berg. Ravitiering bovenaan, handige plaats. Rijdt het peloton niet zo hard, is het altijd makkelijker om de bidon aan te geven. Maar als zo'n grote groep is het niet altijd handig. Dit is een achtervolgend groepje die nu pas de finish bij de Kouberg zitten. Met Charlotte Kool daar aan de linkerkant. Betekent dus dat Kool ver uit het klassement gaat vallen. Jammer. En dat allemaal vanwege, en we gaan er vanuit, een valpartij in Geulen bij de afdaling. Waar zij in ieder geval voet aan de grond moest zetten. En waar we een andere renster over de vangrail hebben zien gaan. Althans, zij lag daar in het struikgewas. En het was niet wat ruis daar in het struikgewas. Het was duidelijk een valpartij van een renster. Ondertussen zitten we op het rondje van de Amstel Gold Race. Waar we dadelijk de smalle afdaling krijgen. De plek waar een paar jaar geleden, hier op deze plek, Mathieu van der Poel begon aan zijn indrukwekkende achtervolging. Op een groep renners die dachten dat ze gingen sprinten voor de eindzege. Was het hier op dit moment dat Mathieu van der Poel, dat zag hij toen hij hierboven reed. En als je dan naar links kijkt, zie je namelijk de andere renners daar rijden. Hij zag het verschil. Wat zou het zijn geweest? Een minuut. En Van der Poel dacht, dat moet haalbaar zijn. Zij hebben nog geen minuut, de twee koploopsters Nieuwia Doma en Georgie. Maar houden wel stand voorlopig.
Terwijl we uit het peloton het bericht krijgen via de koersradio dat Ruby Roseman op dit moment meer dan 5000 kilometer koers erop heeft zitten. De afdaling naar Maastricht. We gaan dan niet echt Maastricht in, maar steken door richting Demelerberg. De snelheid 70 kilometer. Dat zou op de Noorderbrug een bekeuring opleveren in Maastricht, maar hier mag het nog. En de wegen in deze omstandigheden liggen er uitstekend bij. Het is ook nog niet het seizoen van de landbouwers. Dat is een maandje later. En dan wordt het allemaal iets moeilijker. Ja, ook hier rijden ze 70. Het peloton. Weinig snelheidsverschil. Dus zal hier het verschil niet gemaakt worden in de afdaling. Ik vind ze beide, vooral Niewiadoma, een beetje onrustig. Niewiadoma die toch heel veel internationale ervaring heeft. Ja, en hier wordt weer een nieuwe renster van Esduwork opgerookt. Met nog 30 kilometer te gaan. Hè? Het is nog een eind. Maar ja, ook Niewiadoma is natuurlijk een gevaar voor het algemeen klassement. Niewiadoma heeft een achterstand van 42 seconden op Kopecky. Hier nog een keer de valpartij van eerder deze dag. De valpartij die uiteindelijk Rianne Marcus van Team Jumbo-Visma, de nummer 2 in het algemeen klassement, letterlijk en figuurlijk uit de koers deed knikkeren. Dat is wel heel erg jammer voor Marcus. Marcus die ook altijd goed rijdt in Limburg. Zo won zij vorig jaar de etappe naar Landgraaf. Maar helaas, Team Jumbo-Visma zal vanavond opnieuw de situatie moeten bekijken. Dat betekent dus vandaag 2 opgaves bij Team Jumbo-Visma. Nienke Veenhoven, halverwege de koers eruit, en ook Rianne Marcus. Dus zal Team Jumbo-Visma met ploegleidster Carmen van Wanrooy moeten gaan kijken hoe ze dat oplossen. Anne Henderson zit nog wel in de koers. Carlijn Swinkels ook. Maud Oudeman ook. Maar in ieder geval is Team Jumbo-Visma flink onthoofd. ...18 seconden wordt er aangegeven. Is het verschil tussen de 2 koploopsters en dit peloton. En de laatste positie is het Carlijn Swinkels. Niewiadoma neemt nog een slok. En we rijden Maastricht weer uit. Dat ging maar net goed, zagen we met het verkeer daar met die auto's. Goed opgelet door die agent.
Ja, nu is het verschil wel heel erg klein tussen de twee koploopsters. Jammer, prachtige poging van Nieuwe Doma. Een vijver, Georgie. Prima koers gereden, uitstekend. In ieder geval de aanval gekozen. En de vraag is dan, wie is de volgende renster die in de aanval gaat? En daar hoeven we niet lang op te wachten. En het is wederom iemand van Team DSM die daar de aanval kiest. Het zou wel eens Francisca Koch kunnen zijn. Ook die ploeg moet omschakelen. Kool op achterstand. Charlotte Kool, die hoog in het klassement stond. Dus hebben zij ongetwijfeld in de oortjes gekregen. Zelf aanvallen, zelf gaan. Maar deze aanval gaat niet door. Kopecky in het geel. Ja, die zal dadelijk zelf de koers moeten gaan controleren. Belangrijke pion Demi Vollering is vandaag niet gestart in die ploeg. Daar had ze heel graag de steun natuurlijk van gehad. Kopecky die in de Tour heel veel voor Vollering heeft gereden. En Vollering zal ook ongetwijfeld dat graag hebben willen doen vandaag. Maar helaas een fikse verkoudheid die toch al een aantal dagen opspeelde. En ondanks dit weer niet overhing. Veel last, keelpijn. Niet goed kunnen ademen. We gaan langs de voetbalvelden. Op weg naar de beklimming van de Bemelenbergen. Daar zal ongetwijfeld de volgende uitval gaan plaatsvinden. Kopecky kijkt even iedereen een beetje aan. Wie waagt het om dadelijk een volgende aanval te plaatsen? Maar het is toch een omvangrijke groep hoor, dit peloton. Daar is de volgende aanval aan de rechterkant van de weg. Kampioen van Australië die daar gaat. Brody Chapman. Niet kijken Brody, doorrijden. Er wordt te veel gekeken. Prima, je wilt natuurlijk weten of je voorsprong hebt, maar niet in deze fase van de finale. Dat doe je op het laatste. Op het moment dat het een secondenspel is, nu moet je zorgen dat je echt een voorsprong krijgt, een gat. Ja, wie zit er mee? Het zijn volgens mij niet de juiste rensters. Er zit er weer eentje bij van SD Works. En dan weet je dat het feest bijna niet doorgaat. We zien daar in het wit doorkomen geschoven. Zoe Beckstedt sluit ook weer aan. Mooi ja toch. We zien daar een renster van Movistar. Jelena Iric is ook erbij. Kampioen van Servië. Sluit aan. Achteraan probeert nog iemand van Team Jumbo-Visma oversteekje te maken. Het is niet veel. Maar dit kan net genoeg zijn op de beklimming van de Bemelenberg. Moet je wel op reserve rijden en dan daar nog een keer een tweede versnelling erin hebben. Of iemand in dat peloton. Verschil. 25, 30 meter. Bemelenberg is een goed lopende berg. Iric kijkt. Die zit er allemaal bij. Beckstedt in het wit. Dus we even nog de renster van Team DSM. Qua naam. Ik denk de Nederlandse Elise Uyen. Ons kampioen van Uno X achterin.
En hier die kopgroep. Nu doortrekken. Terugschakelen. Niet te klein. Het is weliswaar een beklimming, maar die kun je vrij snel in hoog tempo oprijden. Het zal net te steil zijn om op met het grote plaatvoer op te rijden. Dit zijn die lopende bochten. Als je een beetje voorsprong hebt, ben je heel snel uit het zicht. Komen we links langs het hotel. Uitstekende plaats om naar wielerkoersen te kijken. Kopje koffie erbij op het terras. En dan kijken als de koers een aantal keren hier langskomt. Zoals ook vandaag. En dit is ook de klim waar we tijdens de laatste Amstel Gold Race Pogačar in de aanval zagen gaan. We weten ondertussen ook dat erbij zit in die groep Letizia Paternoster. De Italiaanse laat zich ook van voren zien. Ook zo'n klepper. In dit geval van Team Jayco. En hier kijken we wat nog allemaal in dat peloton bij elkaar zit. Waar zit Van Vleuten? We zien wel oude Bianiek rijden. Haar ploeggenoten in het midden van het peloton. Achteraan zien we Maaike van der Duin, die ook een uitstekende koers rijden. En hier het groepje achterin. Met inderdaad Bakstedt in laatste positie. Prima hoor. Jongste deelnemer aan deze Simac Ladies Tour. En voorin dan is het de ploeggenoten van Van Vleuten. Iric, dan zien we naar voren schuiven. Australisch kampioen Chapman. Prachtig beeld. Het is toch mooi hè, om hier te fietsen. Echt. En ook natuurlijk uitstekend om meer koersen te organiseren. Zullen zij op dit moment niet zo aan denken? Hier wordt overlegd. Ja, met Van Vleuten. Wat doen we? We hebben Iric voorin zitten. En ook daar zien we dus dat achteraan een renster bij een ander bezig is met de communicatie. Bij Movistar hebben ze problemen met de communicatie. De renster van SD Works komt terug. De Italiaanse. Waar komt die nou nog vandaan? Gareschi heeft zoveel werk gedaan. Moest eraf. Dan komt er nu weer bij. Het peloton gaat hier breed over de weg. Kopecky kijkt rond. En dat betekent dus dat het niet meer hard gaat. Bidons worden er aangenomen. Het zou eens kunnen betekenen dat die kopgroep die op dit moment voorop rijdt, kans van slagen heeft. We zien er ook nog een renster van Parkhotel Valkenburg bij zitten. Met nog zo'n 25 kilometer te gaan is het even op dit moment de vrede getekend in het peloton. En dit is de kopgroep. Waar meteen weer een aanval wordt gezet. Francesca Barale gaat daar in de aanval van Team DSM. Het gaat daar niet snel genoeg. En we zien ook iemand van SD Works erbij zitten. Elena Ciccini, de Italiaanse, zit erbij. Aardig groepje. Zeker een groepje met potentie.
Maar de reden dat Cecchini erbij zit, is natuurlijk ook het teken van Kopecky van laat maar gaan. Cecchini is snel. Kan dit soort wedstrijden, kan dit soort parcoursen aan. En er zal ongetwijfeld gekeken zijn richting het algemeen klassement. Zodat binnen de marge houden. Dan zou er nog niks aan de hand zijn voor betreft de leiderstrui. Maar nu gaat SD Works toch weer rijden. We zien ook Van Vleuten daar rijden. Aan de linkerkant van de weg. 2 ploeggenoten heeft ze voor zich. Dan vertrouwen ze toch niet op die Italiaanse bij SD Works. Ja goed, meerdere belangen hè. Ja, en Cecchini zal het ongetwijfeld weten. Ze mag niet mee op kop rijden. De Italiaanse. Ervaren renster van SD Works daar een derde positie, 31 jaar. Maar heel veel altijd in dienst van de ploeg. Versierd in mooie ereplaatsen. En hier de Australische kampioen in beeld. Brody Chapman. De rotonde over. Zo dadelijk. Dan de afdaling naar Valkenburg. Voor de tweede passage alweer. Meteen van de Kouberg. Verschil niet al te groot. Overbrugbaar. Alleen is Sierra van Movistar in laatste positie. Dus even dringen daar aan de rechterkant. Goed opletten. Voor de Poolse Marta Jaskulska kwam daar heel even in het gedrang te zitten. Voorlopig de 6 koploopsters. Even kijken wie zo meteen dadelijk op die Kouberg natuurlijk het verschil weer kan maken. Nog 20 kilometer te gaan. Het rondje kennen ze ondertussen. We zagen het rode vod hangen. Maar dat is niet voor nu. Straks voor de laatste passage. En we gaan wederom de Kouberg op. Ik denk dat ze boven niet zo met z'n 6 meer zijn. De Australische voelden het al aan. Ze wilden van vooraan beginnen. Hij schuift heel snel naar achteren.
Brody Chapman. En hier het peloton ook al bezig aan die beklimming. Het verschil is niet groot. Kopecky in het geel. En Van Vleuten daar in het wiel van Kopecky. Als Van Vleuten iets wil vandaag voor betreft het secondenspel, zal ze nu in de aanval moeten gaan. Maar goed. De Australische wordt al teruggepakt. En nog een drietal rensters voorop. Ploeggenoot van Van Vleuten, Iric. Met in het wiel van Team DSM zien we daar Barale, Francesca Barale, de Italiaanse. En van SD Works is het Cecchini, 2 Italiaanse in de kopgroep. Backstedt valt terug. Toch mooi hoor, wat ze hier heeft laten zien, die Backstedt. Overigens ook weer aan het veldritseizoen straks gaat beginnen. Belgische koersen, dan woont ze in Vlaanderen. Zoals veel rensters in dit peloton. Vooral rensters van ver weg wonen toch wel in Vlaanderen, hebben daar uitvalbasis. Maar ook niet te vergeten dat er veel rensters in Limburg wonen. Onder andere veel rensters die op Waterslei wonen. Daar een appartement hebben. Onder andere Lorena Wiebes heeft een appartement op Waterslei. Waar ze graag is, waar ze graag traint. Maar Backstedt weet niet van opgeven. Nog een aantal metertjes en ziet nu dan Kopecky over zich heen komen. Mooi hè, Backstedt, 18 jaar. Dan toch hier gewoon meedoen. Nee, junior af. Junior renster af en dan toch hier ver in de diepe finale meegaan. In deze koers in Limburg. Beetje vreemd dat Kopecky daar de buitenbocht pakt. Er zijn echt veel meters. Ja, en Backstedt geeft niet op. Kijk daarachter door, dan komt ze weer. Ah, mooi hoor. Ze rijdt zelf dat gat dicht. Binnen die koploopsters. Ja, nu door zou ik zeggen. En dat doet ze ook. Ze gaat weer mee. Daar komt Van Vleuten, de aanval links. Schijnaanval. Wordt gepareerd daar door iemand van Little Trek. Het is niet van Anrooy. Wie durft? Met nog 17 kilometer te gaan. We hoeven er niet lang op te wachten aan de rechterkant van de weg. Maar er zit niet veel kracht achter. Wie is het? In het wit. Het is de kampioen van Servië wederom. Jelena Iric. Peloton is gebroken. De sterkste rensters hebben een meter of 60, 70 voorsprong op de rest van het pelotonnetje. Maar dat gaat ongetwijfeld weer bij elkaar lopen. Levendige koers vandaag. Deze 4e etappe van de CIMAC Ladies Tour. We kunnen niet zeggen dat het saai is vandaag. En wederom een aanval. Nu weer renster van Little Trek. Lucinda Brandt? Nee, dat kan niet. Want die is zo straks afgevallen. Vanwege die valpartij. Ook zij uit koers. Kopecky controleert. Prima, dames, wat jullie willen. Maar niet zonder mij. Kopecky rijdt heel attent. Heel sterk.
Een nieuwe aanval. Voorin. Aanvalletje in de afdaling. Shirin van Anrooy. In tweede positie. Mogelijk binnenkort mogen we haar Limburgse noemen als ze in Limburg gaat wonen. Woont nu nog in Capelle in Zeeland. Is op zoek naar een huis. Samen met haar vriend. Wielrenner Luc Herben. Dus mocht u nog een huis hebben. Een grote fietsenstalling. In het Heuvelland. U kunt zich altijd melden. Kopecky. Haast onverslaanbaar daar in het geel. Alles en iedereen die in de aanval gaat. Althans een poging doet. Kijkt achterom en ziet dan daar het geel van Kopecky. Schweinberger links draaide. En nu zijn we bezig aan de beklimming. Schweinberger op kop. We zien het mooi. En alles en iedereen schuift bij. Anna Henderson zit er ook nog goed bij. Van team Jumbo-Visma links. En Annemiek van Vleuten zit nu rechts ongeveer in 6e, 7e positie. Niet de plek voor een aanval te plaatsen. Een klein select groepje in deze 4e etappe. In ieder geval weten we dat het algemeen klassement straks er geheel anders uitziet na deze 4e etappe. Maar dan gaat het vooral om de plaatsen achter Kopecky. Want voorlopig Kopecky nog altijd op 1. En Kopecky is zelfs kanshebber om deze etappe te winnen. We vlakken er niet uit. Quinty Schoens, hey, dat is mooi. Rechtsachter. Onze Limburgse deelnemster. Dat is mooi hoor. Zit er goed bij. Ziet er ook nog fris uit. Althans wat ik van hier kan zien. Ja, moet nog die bidon krijgen. Zie ik daar vader Ron Schoens achteraan rennen. Ja, ze heeft die bidon. Hij geeft hem af. Gaf ze die aan Van Vleuten? Quinty Schoens en Van Vleuten zijn 2 vriendinnen van elkaar. Nee, Van Vleuten zit te ver van voren. Ja, ik krijg Schoens nog een bidon. Ja, hier is de revatillering op de berg. Rechts zien we Van Anrooy rijden. Links in het geel. Kopecky. Van Vleuten erbij. Laten we zomaar zeggen alle favorieten. En Quinty Schoens. In deze groep. Minder dan 15 kilometer te gaan. Dadelijk nog beklimming van de Bemelerberg. Terwijl Wiebes ook naar voren schuift. En dan natuurlijk de laatste helling van de dag. De Kouberg. En dan is boven de streep getrokken. Op weg naar de afdaling. De achterzijde van de Raarberg. En Ruby Roseman. Nog even met een drinkpauze. We
We zien hand omhoog gaan. Iemand wil assistentie van de ploegleiding. Dat zal niet makkelijk worden om hier hulp te krijgen. Maar het kan natuurlijk ook een defect zijn. En Schoens schuift mooi met op. Schoens. Quinty in 7e positie. Zou ze iets van plan zijn? Dat zou toch wel mooi zijn, hè? Mogen een beetje zeggen onze Quinty Schoens. Afgelopen Tour de France reed ze niet mee, maar gaf ze vorm aan het programma Tour de Limbourg. Samen met presentator Maurice de Heus was ze iedere dag onze vaste tafelgast. 's Ochtends trainen en 's middags sloot ze dan hier aan en gaf ze haar kundig commentaar. Met alle info natuurlijk vanuit het peloton. Dat is mooi wat ze toen deed hier, maar we zien het liefst hier. Hier zien we Charlotte Kool in een achtervolgende groep. We hebben net de tweede passage van de Kouberg gehad. En Kool ziet af. Net zoals de andere renster waarbij het wordt gevraagd hoeveel rondjes nog. Nou, nog 1 rondje. Een kilometer of 17. Maar deze zijn al een 4-tal kilometer verder. En de winnares van de etappe van vandaag gaat uit deze groep komen. Dat mogen we wel stellen. En het is SD Works ook vandaag weer sterk als ploeg. Cecchini aan de leiding. Mooie stijl heeft ze in die afdaling. Handen op de remgrepen. Aerodynamische stijl. Dat kan zo dat ze voorop rijdt, want dan weet ze dat ze niet snel hoeft te remmen. Als je achter in de groep rijdt, kun je dat beter niet doen. Mocht er iets schijnt, dan weet je de rem net een fractie te laten vinden. Beetje stoffig vandaag daar. Komt natuurlijk door die motoren die ervoor rijden, die enigszins wat stof opwerpen. En hier een nog grotere groep. Die toch wel een behoorlijke achterstand heeft. Waarbij het belangrijk is dat je in deze groep blijft zitten. Niet erachter raakt, anders word je misschien wel uit koers genomen. Het is natuurlijk een etappekoers. Maar op het moment dat de achterstand te groot is, is de organisatie en vooral de politie genoodzaakt om jou uit koers te nemen. Dat gebeurt uiteindelijk natuurlijk door de jury. Het verschil tussen voorin en achterin mag niet te groot zijn, dat anders het verkeer wat tegen wordt gehouden door de verkeersregelaar en de politie dan te lang oponthoud heeft. Schoens. Nu op kop. Dat is mooi hoor. Enige van Parkhotel Valkenburg nog in deze groep. En Quinty laat zien dat ze uit het goede wielerhout is gesneden. Voormalig triatleet. Die ook maar eens even ging fietsen. En dat dusdanig toch goed deed dat ze heeft besloten om de triathloncarrière vaarwel te zeggen. Hardlopen vindt ze wel nog heel erg leuk. Doet ze ook nog regelmatig in de ochtend. Ook als er koers is. Even loslopen, dat is gewoon gewend. Daar voelt haar lichaam zich het beste bij. En uiteindelijk is ze nu fulltime profwielrenster bij Parkhotel Valkenburg. Het was Annemiek van Vleuten die Quinty Schoens heeft gestimuleerd om te gaan fietsen. Terwijl er een defect is achterin voor Ruby Roseman. Die ook nu heel even het pelotonnetje moet laten gaan. Maar er zit natuurlijk niks achter. Achter een lekke band voor Roseman. Ja, ze wil graag hulp.
achter. Geeft ze ook aan. Moet het jurylid dat doorgeven? Ja. En het jurylid geeft aan dat ze hulp gaat krijgen van achteruit. En ze kijkt of haar eigen ploegleidersauto is. Ze stopt nu. En wordt daar geholpen. Maar ja, dan is ze wel de aansluiting kwijt met deze groep. Jammer voor de goed rijdende Roseman. Pech is weg in dit geval in deze omvangrijke... Ja, wat is het? Kopgroep? Peloton? Echt peloton mogen we het niet meer noemen. Quinty Schoens nog steeds bezig met een fikse kop poging. In ieder geval krijgt nu weer hulp van SD Worx. Schoens zit er de enige van Parkhotel Valkenburg hier in deze groep. Ze hebben wel de bolletjestrui, althans die hadden ze in bezit bij het begin van deze etappe. Parkhotel Valkenburg, Lieke Nooijen. Heeft ook punten gepakt bij die eerste passage van een van die bergjes waar punten te verdienen waren. Dat was alleen op de Bemelerberg en op de Kouberg. Voor de rest heb ik Nooijen even niet meer gezien. Quinty Ton, daar rechts van Liv Racing. De laatste positie is het renster van Uno X. Noors kampioen Suzanne Andersen. Backstedt, die zich even rechtop zet om nog iets te eten of weg te duwen. Zoe Backstedt, echt renster van de toekomst. Daar gaan we nog heel veel van horen in het peloton, sterker nog op dit moment. Rijdt zoals 18-jarige een koers alsof ze er al 10 jaar mee rijdt in het peloton. SD Worx neemt de verantwoordelijkheid bij het uitrijden van Maastricht. Voorlopig hebben we een hele kleine aanvalspoging gezien van Annemiek van Vleuten. Maar zij kon niet door het ploegenspel van SD Worx heen prikken. Op weg naar de ene laatste beklimming van vandaag, de Bemelerberg. Niet echt een berg om daar in de aanval te gaan. Dat zul je dan eerder moeten doen. Ja, hier krijgen we het al. Op dit weggetje is een beetje vals plat, berg op, berg af. Is dat niet makkelijk. Peloton even lekker in de verkoeling onder de bomen. Hier zien we dat ook een beetje vals plat. Soms ook een beetje gezichtbedrog. En daar is de aanval. Is het Van Vleuten. Denk het niet. Ik denk dat het een ploeggenoot van Van Vleuten is. Nee, dat is Van Vleuten niet. Er zitten nog met 3 rensters van Movistar erbij. Bij deze groep. Onder andere Jelena Iric. En dit is een aanval van Floortje Makai. Nederlandse ploeggenoten van Vleuten, Makai. Zat er goed bij. Hebben we nog niet veel zien doen. En onder andere Schoens in de achtervolging. Het groepje krijgt meteen een aantal meters. Ja hoor. Dus goede groep hoor. Wie zit er voor de rest nog bij? Iemand van SD Worx zit erbij. Team DSM. Ja, nu doorrijden. Ja, SD Worx houdt de benen stil. Floortje Makai heeft natuurlijk al veel werk gedaan. En zien we
Renster van team DSM pakt over. Schoens is al lang blij dat ze mee is. En het is gespeeld. Ja, ze hebben de toestemming. Want Kopecky denkt van ja, als dat binnen de marge blijft wat betreft de secondes. De renster van team Jumbo-Visma denkt, ja, daar had ik graag bij willen zitten. En dat zal naar alle waarschijnlijkheid Maud Oudeman zijn. Oeh, een auto. Geschreeuw in het peloton. Gelukkig is iedereen er langs. Een auto die zomaar tegenmoet rijdt. Oh, wat fijn dat ze elkaar gewaarschuwd hebben en dat er niets gebeurd is. Gevaarlijk. Oh, ja. Dan kun je nog alles afzetten, alles regelen. Tientallen verkeersregelaars, motoren, politie. Hier nog een keertje dat moment. En ze waarschuwen kunnen. Oh, die komt van rechts. Die komt aan de andere kant om dat pompje heen. Ja, kritisch. Er stond ook niemand. Om die man te waarschuwen. We kunnen wel boos zijn op die automobilist. Maar die heeft geen idee dat er een wielerkoers is. Het is goed gegaan. Laten we het daarop houden. De kopgroep. En ze laten Schoens het kopwerk doen. Ja, lekker hoor. Floortje Mackay zit erbij. Van team DSM is het Elise Uijen. In laatste positie. En voorin zien we naar alle waarschijnlijkheid Jara Kastelein. Het is een lekker groepje hoor. Maar veel ruimte krijgen ze niet bij de beklimming van de Bemelerberg. Met nog 6,5 kilometer zou dat wel voldoende kunnen zijn als je daarboven op dat plateau aankomt. Maar dan moet er wel gas worden gegeven. Ze hebben wat ruimte hier van dit groepje wat betreft de klassementsrijdsters. Alhoewel SD Works nu weer op kop rijdt. Eerst laten wegrijden en vervolgens het gat dichtrijden. Ik snap die tactiek niet helemaal. Maar op het moment dat je het nu dichtrijdt, heb je kans dat er weer iemand anders gaat. Laat dit groepje wat vrij ongevaarlijk is dan voorop rijden. Je hebt Elena Cecchini erbij zitten, de Italiaanse. Die in principe op die Kouberg nog in staat moet zijn om daar die sprint te winnen. Schoens komt van kop af. Dan is het Mackay. Elise Uijen schuift dan in. En wie missen we dan nog? Kastelein. Jara Kastelein zit erbij. Verschil blijft niet meer dan 100 meter. Terwijl er nu achterin toch ook wel hard wordt doorgereden. Ja, er wordt gekeken. Maar het is een prima verschil hoor. Dit is een verschil dat zou je moeten kunnen houden tot bij de beklimming van de Kouberg. En op dit stuk hebben we in het verleden al meerdere gevechten zien plaatsvinden. In de Amstel Gold Race, bij een wereldkampioenschap. Nieuwe Jadoma gaat nu een beetje mee voorin. Is dit dichtrijden of controleren van SD Works? Cecchini rijdt in ieder geval voorin niet meer mee. Het zou ook niet logisch zijn. Peloton is SD Works aan het rijden en Cecchini zou voorin meerijden. Een aanval van Mackay. Mackay heeft het gevaar gezien van achteruit. Wie kan er mee? Elise Uijen probeert naar het wiel van Mackay te springen.
op het moment dat Mackay gaat, weten we dat achterin Van Vleuten zich niet super voelt. Maar mocht dit groepje ingehaald worden, zou Van Vleuten nog op die Kouwberg kunnen springen. Alhoewel die klim voor haar te explosief is. Voorlopig wordt bij de Spaanse Movistar ploeg de kaart van Floortje Mackay getrokken. En dat lukt voor Mackay. Mackay is weg. Nog maar één renster die kan volgen. Elise Uyen. En spartelend daarachter zien we onder andere Quinty Schoens. Maar Quinty, goed gedaan hoor mij. Prima koers weer gereden. Quinty Schoens wordt echt steeds beter. Schoens, een renster waar we in Limburg nog veel plezier van kunnen beleven. In mooie koersen. Wiebes met de kampioenstrui van Europa in het midden en Mackay in de aanval. Ondertussen 27 jaar oud, die Mackay. Kijkt achterom waar Uyen blijft, haar voormalige ploeggenoot bij Team DSM. Want Mackay reed vorig jaar nog voor Team DSM. Maakte de overstap. Wilde toch weer een stap verder nadat ze eigenlijk altijd de Nederlandse dienst heeft gereden. Onder andere ook bij de voorloper van Team DSM bij Sunweb. En het is een behoorlijk gat hoor. Het is goed hoor. Met nog 3 kilometer te gaan. Maar ze moet reserve houden. Nee, dat is goed, dat is goed. Peloton daar. Ondertussen Quinty Schoens weer ingelopen. Samen met de andere rensters. Mackay voorop. Maar Elise Uyen geeft ook niet op. Netjes voorbij de cameramotor. Heel even in het kielzog. Dat is altijd lekker. Als je daar naartoe kunt rijden. En nu zit die cameramotor daarachter. En andere rensters weten dan ook op het moment dat de cameraman erachter gaat zitten, dan weet je dat eigenlijk het gat een beetje geslagen is. Uyen is al achterom aan kijken. Houdt de benen al stil. Dat betekent dus dat we zo meteen bij de laatste beklimming van de Kouwberg gaan beginnen met 1 koploopster. Floortje Mackay. Bezig aan de afdaling, terwijl het pelotonnetje. De renster van Team DSM gaat opslokken. Ja, dat wil ook nog niet gebeuren. Die kijkt al de hele tijd om. Ik vind dat Elise Uyen wat snel opgeeft. Want ze had dat nog even kunnen doen. Maar ze had natuurlijk niet verwacht dat dat pelotonnetje stil zou vallen. Dat Floortje Mackay de voet van de Kouwberg gaat bereiken als koploopster mag wel duidelijk zijn. Maar gaat ze dadelijk ook bovenaan de Kouwberg dat verschil kunnen houden? Het verschil dat we nog niet in seconden kunnen uitdrukken. Maar wat zal het zijn? 150 meter, 200 meter? Gaan we dadelijk beneden bij de bocht van de Kouwberg goed kunnen zien en opmeten. Even nog over die drempel daar. Gaat ze dadelijk aan de laatste beklimming van de Kouwberg beginnen. Naar links. Terugschakelen. Misschien nog heel even op het grote blad. En dan een juiste versnelling. En dan gaat ze beginnen aan, wat zijn het, de laatste 600-700 meter. Zometeen het rode vod, daar is hij al. De rode driehoek, nog 1000 meter te gaan voor Floortje Mackay. Langs het koffiehuis aan de linkerkant van Brian Megens, de tijdrijder. En dan nu.
800 zeer moeilijke, zware meters. Ook het peloton heeft de rode driehoek gepasseerd. Wie nu nog goede benen heeft uit deze groep kan de sprint wagen. En wat betreft het algemeen klassement kunnen we wel zeggen dat Lotte Kopecky die gele leiderstrui blijft behouden. Maar gaat Mackay winnen? Daar gaat ze. Ze heeft een goed ritme. Kies de binnenkant nu van de Kouberg daar. Motor moet naar bij. Dat betekent dus dat het verschil niet al te groot meer is. Nee, daar komt al het peloton. Niewiadoma met Kopecky in de aanval. Jammer voor Floyd de Mackay. Moedige poging, maar ze valt stil. Staat geparkeerd op de Kouberg. Is het Niewiadoma? Met Kopecky in het wiel. En daar zit Wiebes ook nog bij. Wiebes met zijn drietjes. Lorena Wiebes, Lotte Kopecky, Niewiadoma. Wat een strijd om de etappe hier op de Kouberg. Een strijd op sterven. En we zijn boven. Het vlakke stuk begint. Niewiadoma heeft het meeste werk gedaan. Ja, ze kijkt nu om. En nu? En nu? Kopecky. Aanval van Kopecky. Niewiadoma valt niet stil. Ze vangt dat goed op. En Wiebes bijt op het tandvlees in het wiel van Niewiadoma. Met z'n drieën gaan ze het uitmaken. Op dit moment Kopecky in de beste positie. Moet nu die bocht ingaan. Dan is het moeilijk om er nog voorbij te komen. Kopecky gaat als eerste die bocht in. Wiebes op 2. Die gaat dadelijk de aanval van Niewiadoma beschermen. Het is een overwinning voor Lotte Kopecky. Lorena Wiebes als tweede juicht iets eerder. En dan is het Niewiadoma die mee op het podium gaat in Valkenburg als nummer 3. Fantastisch afgemaakt ploegenspel van SD Works. En daar komen de verslagenen allemaal. Bäckstedt over de finish. Volgt hier allemaal de rest van dat peloton. Onder andere ook Mackay. Maar wat een overwinning. Wat een prachtig uitgespeeld ploegenspel. Hier zien we de winnares. In het geel, in de leiderstrui. En hier een volledig tot het gaatje gegane Lorena Wiebes. Een echte ploegoverwinning op meerdere fronten. Hier nog een keer fantastisch van boven. Niewiadoma had het meeste kruid verschoten bij die beklimming. Die aanval. Dan gaat Kopecky even versnellen. Zitten. Een vertandje groter. Kijk eens, en nu kan er niemand meer overheen komen. En eigenlijk hier weet ze het al. Hè. Hier weet Kopecky al. Als ik die bocht goed aansnijd, en dat doet ze, dan kan er niemand meer voorbij komen. En dan is het Wiebes die dat ook weet. Die denkt, als ik die bocht klein hou, kun je hier nooit meer langskomen. Wiebes gaat al zitten. Ze weet het, de overwinning is binnen voor SD Works. Kopecky pakt de Koninginnenrit in Zuid-Limburg. 131 kilometer met alle bekende beklimmingen. En dan de finish op de bekendste wielerberg van Nederland, de Kouberg. Kopecky 1, Wiebes 2, Niewiadoma 3. Wat een podium. Nou, wat zijn ze diep gegaan. Zeker Lorena Wiebes. En wat heeft die zich ontwikkeld. Van een renster die heel snel in de sprint was. Ooit begonnen bij Parkhotel Valkenburg. Laten we dat niet vergeten van Lorena Wiebes. Wilde toen weg bij die ploeg. Moest toen nog in het coronajaar heel even bij de ploeg blijven rijden. En maakte toen de overstap naar Team DSM. Daar reed ze 2 fantastische seizoenen. En hier de rest, waaronder nu een aantal rensters van SD Works horen dat ze weer het ploegenspel uitstekend hebben afgerond. Wacht nog niet. En we wachten even op het gesprek met Lotte Kopecky. Ik verwijs al
Na de laatste dag van de CIMAC Ladies Tour. Morgen de etappe met start en finish in Arnhem. Waar het heel moeilijk gaat worden om deze Lotte Kopecky om uit die leiderstrui te rijden. Ze verstevigt vandaag haar positie nog een keertje. Dan is het wachten op de eerste reactie van Lotte Kopecky. Valkenburg. Het park vanuit de lucht. Ja. Hier komt Floortje, Makai. Goed gereden, Floor. Je laten zien. Helaas was het niet voldoende. De uitslag op kaart. Kopecky, Wiebes, Niewiadoma. Dat wisten we al. Sofia Bertisolo. Anne Henderson van Team Jumbo-Visma. Shirin van Anrooy. Prima gedaan. Annemiek van Vleuten op plek nummer 7. Pfeiffer Georgie, die toch lange tijd de rit heeft gekleurd. Joey Bäckstedt, dan nog mooi 9e. En Carlijn Swinkels als laatste in de top 10. We hebben een fantastische rit gezien. Geen moment hebben we het idee gehad dat het saai zou worden. Kan ook niet met zo'n parcours. En we wachten nog steeds op het flash-interview met Lotte. Nou, mag ik die bidon hebben? Ja hoor, ik drink heel even nog leeg. En dan is hij voor u. Dank u wel. En zo begint het bij alle wielerliefhebbers. Bidons verzamelen. Een handtekening op de WK-trui. Die moet even wachten voor deze wielerfan. En Kopecky moet naar het podium. Een selfie nog even. Nou, papa doet het. Ja, dank u wel. Kijk, dat is leuk hè, met wielrennen. Dat kan gewoon hè. Hey, deze dame heeft 131 kilometer gereden en heel veel beklimmingen. En zegt dan nog dankjewel. Nog even het dankjewel. Van Misha Bredewold. What the fuck? Bizar man. Super goed gedaan. Ja, dat dacht ik, Misha. Wat bizar. Bizar sterke Limburgse wielerploeg. SD Works. Op. Richting de podiumceremonie. Terecht applaus. En hier nog een keer de beslissing in de Koninginnenrit. Niewiadoma trekt door op de Kouberg. Had gehoopt iets meer ruimte te krijgen. Maar dat zat er niet in. Met Kopecky, de wereldkampioen. En de Europees kampioen Lorena Wiebes. Kopecky zegt prima gedaan. Niewiadoma, nu ben ik in de beurt. Bijschakelen. En nog een keer versnellen. En dan is het gat geslagen. En nu weet ze, dit kan niet meer stuk. Nog even uit het zadel. En zo schrijft de wereldkampioen in de eerste etappekoers die ze rijdt meteen weer een etappenzege erbij. Maar morgen ongetwijfeld gaan ze voor het eindklassement. En zo is er in ieder geval bij de dames geen vloek van de regenboogtrui. De vloek die ondertussen geen vloek meer is. Maar in vroegere jaren was het wel eens. Een wereldkampioen kon het jaar daarna niet echt koersen winnen. Omdat iedereen op zijn wiel en op zijn trui reed. Is dat zeker hier niet het geval. En uitrijden even bij de bus. Heel belangrijk, want ja, morgen is er een nieuwe dag. Het melkzuur uit de benen rijden. En vanaf deze plek, dames en heren, ga ik afscheid nemen. Met dit prachtige plaatje van Valkenburg kunnen we concluderen dat we hier een mooie etappe hebben gezien. Lotte Kopecky, winnares vandaag. Lotte Kopecky, de grote favoriet om morgen in de laatste rit om en rond Arnhem deze CIMAC Ladies Tour te winnen. Dank u wel voor het kijken en tot een volgende keer bij Wielerzender L1.
Wat ik graag voor de officiële ceremonie wordt bij ons op de podium tot de top 10 km. Dit is met de derde zo'n pak zet.